Ik kan me voorstellen dat ze hier wel wat aan doen, maar op wat voor manier en wanneer, niemand weet het. Oké, dankjewel, Jeroen Visser. En ook in Theater Zuidplein stond Feyenoord centraal. 300 kinderen waren gekomen voor Tony Verlena en Terrence Congolo. De kinderen mochten ze alles vragen. Ja, ben ik. Hoe is het voor jou om zo voor zo'n zaal kinderen te zitten die allemaal willen worden zoals jij? Ja, ik was er ook net als net. Kom ik te worden dan jou? Ja, dan ga je wel even nadenken. Dat is je droom en als je dat bereikt, dat is mooi. Dat is een droom die uitkomt. Ja. Willen jullie ook profvoetballer worden? Ja. We zijn behoorlijk! Het is toch niet zo even. We zijn begonnen! Ik vind het gewoon goed. Ze waren best wel streng, hè? Ze zeiden als je echt een goede voetballer wil worden, dan moet je trainen laten gaan. Niet uitgaan. Je moet gewoon blijven trainen. Dat boeit mij niet. Gaan jullie dat dan ook doen? Ja. En tot zover de berichtgeving.